We zijn hier in ontzettend mooie Montafon. Het sneeuwt heel mooi weer. Feerieke beelden. Gisteren was het wat anders weer toen jij op de Atomic Vantage hebt geskiet, Stijn. Wat vond je ervan? Als het dit weer was geweest, was deze ski er ook hartstikke goed uitgekomen. Je ziet het eigenlijk aan de geometrie van de ski. Hij is wat breder onder de binding. Dus hij voelt heel erg licht aan en dat zie je ook. Hij heeft versterkte zijwandjes. Ja. Alleen hier is hij heel erg dun in het midden. Het is zelfs zo dat als je de ski tegen het licht houdt, kun je er doorheen kijken en is die flinterdun. Dat voel je terug in de ski, is dat hij makkelijk hanteerbaar is. Hij voelt licht aan, maar hij geeft wel stabiliteit. Ik vind het fijn om korte bochten actief te skiën. En daarmee merk je heel erg goed, is die wendbaar, pakt hij hem op zijn kant, kan je een beetje een pendel skiën. En dat doet hij ook goed, hè? Want hij heeft een radius van 17,5 meter, dus dat is toch alweer wat hoger dan in de slalomcategorie. Maar dat laat hij zich goed doen en je voelt dat je stabiliteit hebt op de kant. Dus ik vind het gewoon algemeen gezien, deze ski, heel erg breed inzetbaar. Het is een erg breed georiënteerde pisteski. Dus ik zou daar iedereen wel op weg durven sturen. Hij heeft ook de eigenschappen dat hij in het terrein ook goed bruikbaar is. Dus iemand die sportiever skiet, die hem breed inzetbaar wil. Die af en toe van de piste af wil. Af en toe van de piste of je kunt je voorstellen, einde van het seizoen. De sneeuw is zwaarder, ja. Wat pappiger. Heb je hier een hartstikke goede ski aan. Maar ook op de kanten houdt hij grip. Dus bij ijzige omstandigheden zul je je ook vertrouwd voelen. De minder goede skier die wil vertrouwen hebben. En die wil niet de ski die alle kanten op gaat. Nee, dus hij houdt zijn lijn ook goed. Hij houdt zijn lijn goed en hij voelt licht in het gebruik aan. En de stabiliteit op dan hoge snelheid, hè? Als je echt gewoon door wil gassen? Ja, op de kant is goed. Rechtuit heb ik niet getest. Nee. Ja, okay. Dus ik ski namelijk nooit rechtuit. Nou, dankjewel Stijn, dat was de Atomic Vantage. Ja. Mooi ski.